De onkundige reorganisatie bij Philips heeft geen gevolgen voor de vestiging in Drachten. Dat denkt het vakbond CNV. Philips wil de divisies zoenzorg en consumentenproducten geervoegen. De luchtdivisie wordt verzelfstandigen en mogelijk verkocht. De vestiging in Drachten valt onder consumentenproducten. Daar werken is aan 2000 mensen. Op een vleerbasis in Ljouwert wordt deze week stilstaan bij het 55-jarig bestaan van de SAR-helikopters. Dat wordt een rorendien maar een internationale oefening. Dit jaar houden de SAR's op met de vluchten op de eilanden. De reddingsdiensten worden mogelijk overgenomen door de ANWB. De gemeente van Opstelon heeft de 50-jarige Ellen van Selm verdroegen als nieuwe burgemeester. Van Selm werkt in Lelystad en is directeur van haar eigen consultancybureau. Verder heeft ze rietslid West van GroenLinks. Ze is nu lid van D66. Van Selm volgt Marianne Wildguns op. Bij een inbraak bij juwelier Walsweer onder Nijstad in Ljouwert binnen vannacht sieraden stellen. Wat en hoeveel de krek meegenomen is, weet de politie nog net. Die kregen om 3 uur heen de melding van een inbraak. De dierders hebben aan de boetenkant de boel vernield om in de winkel te komen. Daarna hebben ze haar slagslijn. Joen en vannacht, dan nemen de bewolking maar letter stevige buien, mogelijk met tonger, het wordt 12 graden. Morgen is het jestig, buien, maar windstjetten, maar middags klaart het op en komt de zinnen erbij. Het wordt heeg uit 16 graden en de zuidwestenwind is krachtig rond het.